laatste woord aan de Scania, aan de DAF. Die het hier mag gaan laten zien. Degene die dus de wielen van de achteras gemonteerd. Gedemonteerd moet ik zeggen. Even kijken, in de stijgingsgrenzen gingen we straks al vrij vroeg in de grond. Want met dit effect zorgt er ook voor dat die trekhaak, waarvan de hoogte zo belangrijk is, ook een heel stuk naar beneden komt. Hè, met dat achteroverleunen. Waar is deze toe in staat? Kijk eens even mee! Kijk eens even mee! Krakende wagens breken niet, maar ik denk dat er 2 van Bings op het podium komen als het mijn ogen me niet bedriegen, joh. Niet te geloven, hè? Een auto van een paar ton eronder. Hij is waarschijnlijk voor 160.